schat, mi douche. Ik vind je leuk, me gustavo. Ik heb je gemist, mia sentivo falta. Wanneer kom je naar mij toe? Que hora bota ben cerca a mí. Het is warm daar, zie calor. Die bananenshakes zijn echt lekkere shakes, die banana tadushi. Zullen we gaan zwemmen bij Mambo Beach? Nos sta bailando na Mambo Beach. We hebben geen stroom, nog not in elektriciteit. Ik wil vanavond pizza eten. I want nog chimica, komen pizza. Ik denk de hele tijd aan je, niet op esa in te hora ribabo. Jij maakt me gelukkig, bota así mi feliz. Ik kan niet zonder jou. Vino por Simbo. Wil je met me uitgaan? Porque salí conmigo. Ik mis je elke dag. Mita sentivo falta tour dia. Ik wil altijd bij je zijn. Mi que ta nabo banda pa sempre. Ik wil met jou trouwen. Mi que casa cubo.